Wie is er de baas in Nederland? Is het deze kerel? Of toch deze man? Of is hij het misschien toch? Oké, vandaag duiken we het verleden in om een antwoord te vinden op deze vraag die gek genoeg niet al te simpel te beantwoorden is. Daarvoor moeten we zo'n 2 eeuwen terug, naar het midden van de 19e eeuw. Hoewel de meeste Nederlanders rond 1850 straatarm waren, was er een groep mensen die het beter had. Ze hadden eigen bedrijven, ze waren bijvoorbeeld arts, notaris of bovenmeester. En deze lui noemen we de rijke burgerij. Maar de macht was in handen van de opperbaas, koning Willem II. En ja, hoe word je nou koning? Ja, vrij eenvoudig. Je moet de zoon zijn van de vorige koning. En dat was koning Willem I. Maar denk niet dat koning Willem II alleen regeerde. Hij kreeg hulp van ministers en er was een parlement dat hem adviseerde. Uiteindelijk ondertekende de koning alle wetten en hij mocht dat dus ook weigeren. En als Willem II iets niet wilde, dan gebeurde het dus gewoon niet. Overigens had hij nog meer macht over de koloniën in Indië, Zuid-Amerika en Afrika. En die koloniën werden in een hoog tempo uitgebreid. In Nederlands-Indië werd eiland voor eiland veroverd met als doel macht en grondstoffen. Dit moderne imperialisme was typisch voor die tijd. Via uitbuiting en slavernij werd Europa rijk. Oké, terug naar die groep rijke burgers. Velen van hen waren het helemaal niet zo eens met de machtsverdeling in Nederland. Ze betaalden zich namelijk schil aan belasting en vonden, ja, wie betaalt, die bepaalt. Een aantal van die burgers ging zich liberalen noemen, wat eigenlijk vrije mensen betekent. Liberalen wilden niet in een dictatuur leven waar een ongekozen koning de wet bepaalt. Liever hadden ze een republiek, een land zonder koning. Ja, dit leidde natuurlijk tot conflict tussen liberalen en de koning. En dat gebeurde dan ook, in 1848. Je hoeft van mij weinig jaartallen echt te onthouden, maar dit is er wel één van, 1848. In dat jaar ontstonden er rellen in heel Europa, gericht tegen koningen en keizers die overal regeerden. Van Berlijn tot Boedapest en van Wenen tot Milaan gingen boze menigten de straat op. In Parijs blokkeerde het woedende volk de straten door barricades van stoelen op te werpen. Schrijver Victor Hugo was erbij. Het volk gooide met stenen naar de soldaten, dreef hen terug in het wachthuis. De menigte sloot de wachtpost in. Iemand pakte een ladder, klom op het dak van het wachthuis, rukte de vlag los, verscheurde die en wierp haar in de menigte. In Parijs vielen 52 doden. Het volk was woedend op de Franse koning en die besloot dan ook te vluchten. Onze Nederlandse koning Willem was doodsbang dat zulke rellen ook hier zouden gebeuren. Daarom vroeg hij de liberale leider Johan Rudolf Thorbecke een nieuwe grondwet te schrijven. De koning verklaarde dat hij in één nacht plotseling zeer liberaal was geworden. En er was nog een reden dat koning Willem II overstag ging. De liberalen wisten dat hij dikwijls met mannen naar bed ging. Iets dat toen werd gezien als een schande. Ze dreigden het aan de krant te vertellen. Koning Willem zwichtte misschien wel voor deze chantage. Angst voor een opstand tegen de koning en chantage zorgde er dus voor dat de koning overstag ging voor de wensen van de liberalen. In 1848 kwam er dus een nieuwe grondwet in Nederland. En let even op, voor een groot deel gebruiken we hem namelijk tot op de dag van vandaag. Je moet dus goed begrijpen hoe deze nieuwe liberale grondwet werkt. De koning bleef officieel het staatshoofd, maar hij werd nu onschendbaar. Ja, dat klinkt misschien leuk, maar het betekent eigenlijk dat hij niet meer verantwoordelijk was voor de beslissingen van de regering. Dat werden namelijk de ministers. Zij kregen ministeriële verantwoordelijkheid. In de nieuwe grondwet stond dat er om de zoveel tijd verkiezingen werden gehouden om te bepalen wie er in het parlement mag komen. Dat parlement bepaalt welke wetten er worden aangenomen. Ook controleren ze de ministers. Want de ministers moeten de wetten goed uitvoeren en onafhankelijke rechters kijken of de wetten wel goed worden gehandhaafd. Dat maakt Nederland een rechtsstaat. Dat betekent dat de wetten voor iedereen gelden en alle mensen op dezelfde manier beschermen. Arm en rijk, man en vrouw en alle afkomsten. De koning stond nog altijd aan het hoofd van de ministers, maar in feite was hij alleen in naam nog de baas. De regering, bestaande uit de koning en de ministers, diende namelijk te luisteren naar het parlement. Wanneer de meerderheid van het parlement het wilde, kon de minister worden afgezet. Zelfs het lot van de koning kwam met de nieuwe grondwet in handen van het parlement. Maar maakte dat Nederland vanaf 1848 nu een democratie? Kijk, de meeste mensen verdienden niet genoeg om te mogen stemmen. En in de koloniën werd helemaal niet gestemd. Wel kwamen er allerlei nieuwe grondrechten. Zo mocht iedereen schrijven wat hij wilde, vrijheid van drukpers. En iedereen mocht geloven wat hij of zij wilde. De regering mocht dus geen geloof verbieden.
Dit noemen we de scheiding tussen kerk en staat. De opvolger van Willem II, verrassing, hij heette Willem III, erg origineel zijn ze namelijk niet in Huis Oranje, vond het maar niks dat hij een koning was zonder macht. En hij probeerde nog dingen te doen zonder het parlement, zoals Luxemburg verkopen aan de Fransen. Zonder dat te vragen aan het parlement. Of aan de Luxemburgers zelf trouwens. En ja, dit was helemaal niet zo handig, omdat het bijna tot oorlog leidde met Pruisen, een soort voorloper van Duitsland. De leden van de Tweede Kamer waren woedend. Aangezien de ministers verantwoordelijk waren voor de koning, weet je nog, ministeriële verantwoordelijkheid, en de minister van Buitenlandse Zaken de Tweede Kamer niets had verteld over de verkoop van Luxemburg, stemden ze in met een motie van wantrouwen. Een soort beslissing dat een minister niet meer wordt vertrouwd. En daarna keurden ze de begroting van die minister af. Hij kon dus geen geld meer uitgeven. Dat betekende dat de minister wel ontslag moest nemen. Dus sinds de Luxemburgse kwestie stappen ministers op als de Tweede Kamer een motie van wantrouwen indient. Het lot van de ministers ligt dus zo altijd in handen van het parlement. Na de Luxemburgse kwestie hield Willem III zich redelijk koest en zijn opvolgers, Wilhelmina, Juliana, Beatrix en Willem-Alexander, schikten zich een stuk beter in een nieuwe rol. Oké, maar wie is er nu sinds 1848 de baas van Nederland? Kijk, officieel is het toch altijd de koning. Hij is het staatshoofd. Maar eigenlijk is de minister-president de persoon met het meeste macht. Maar allebei kunnen ze worden afgezet door het parlement, die weer wordt gekozen door alle stemgerechtigden. Ja, die zijn dus eigenlijk de baas. Maar ja, zij hebben weer niks te zeggen over de opstelling van het Nederlands elftal. Nu hebben we geleerd hoe Nederland een democratie werd in de 19e eeuw. Maar hoe het vervolgens verder ging met ons landje, dat zie je in deel 2. Vond je dit nou leuk en leerzaam? Like en subscribe.